Een cheetah, dat is een van de toppetjes in de collectie voor mij. Ja, hoe meer je met een dier werkt, hoe meer affiniteit je ermee krijgt. Gezien de wond valt het wel mee momenteel. 2 dagen geleden was het een stuk erger, want toen drukte de dierenarts echt pus uit die wondjes. Mijn favoriete dier hier, ik denk dat ik moet zeggen de veelvraat. Het is helemaal niet zo heel groot. Nou laat het 15 kilo wegen. Maar die kan een rendier aan wat bijna wel 10 keer zo zwaar is als hij. Als je de naam neemt, dan zullen heel veel mensen in mijn omgeving wel zeggen, ja, dat past wel bij hem. Dat is ook wel een veelvraat. Kaninen en soer vegetarisch vind ik ook meer dan prima. Het is al een hele belasting voor de natuur om altijd maar vlees te eten. Kom maar jongen. Kom maar. Ik wil ook wel mensen iets leren over dieren. Dat ze ook verantwoord moeten omgaan met dieren en de natuur. En dat is ook wat mij in Gaia Zoo heel erg aanspreekt. De levende en de niet levende natuur, dat hoort samen. Zonder het een niet het ander. En alles is met elkaar verbonden. En als je het een weghaalt, dan heeft dat gevolgen voor het ander. En daar zijn mensen zich niet meer heel goed van bewust. Mag ik 2 kleine frieten zuurvlees en een kaassoufflé? Super, dank je. Hi. Zuurvlees, ja, dat vond ik heel eng klinken de eerste keer dat ik het hoorde. Maar toen ik hoorde wat het was, dan dacht ik van oh, dat kon nog wel eens lekker zijn. En dat bleek het ook wel te zijn. Ja, Winnie die is 5 jaar lang in mijn leven inmiddels. En dat gaat hartstikke goed. Dus ik ben 2 dagen in het Gaia-park geweest en 3 dagen gewoon gewerkt. En dat was genoeg. We hebben een huisje gekocht in Wijnaldrade en samen opgeknapt. En daar heel veel tijd en geld en energie in gestoken. Dus ik bevalt me wel tussen de Limburgers.